De eerste collectieve ontslagonvraag is al binnen bij vakboen FNV Bondgenoten. Het gaat om 24 chauffeurs in verste chance bij Taxi Unema. Maar omdat er een soort werken wordt met 0 contracten, verwacht het boen dat honderden banen onder druk komen te staan. Oorzaak van alle onrust? De kar van zorggroep Alliade, ook wel bekend van zorginstelling Talent, om haar cliënten net langer door Frieske bedrijven vervieren te litten. De Frieske taxisector rint je terug een 4-jarig contract van zo'n 5 miljoen euro mis. We hebben een aanbesteding gehad en daar hebben verschillende partijen op ingetekend. We hebben natuurlijk ook Witteveen en Unema gevraagd. En uit die aanbesteding komt een partij naar voren die het 9% goedkoper kan doen. Dat is ongeveer 500.000. En Unema zit er 10% hoger dan wat we nu betalen. En in totaal is dat een verschil van 1 miljoen. En dat is te veel. Want dat is wel zorggeld en we moeten veel bezuinigen op het vervoer door halvering van de tarieven. Dus het zou voor ons niet verantwoord zijn om dan met zo'n verschil akkoord te gaan. Wij zullen hier zeker geen genoegen mee nemen. Wij willen regelen dat het huidige personeel minimaal over kan naar de nieuwe vervoerder. En wat ons betreft meer dan de 75%. En wij zijn met Alliade in gesprek. We hebben hun een brief gestuurd om dat geregeld te krijgen. Dus we hopen dat ze in die zin nog het een en ander kunnen betekenen. En als dat niet zo is, ja, dan zal ik met de leden van de taxibedrijven bij elkaar komen om ons te beraden op de ontstaande situatie. Maar dit is voor ons gewoon absoluut onacceptabel.